Zondag was het tijd voor de vrienden van de Piel Hazekeutel Live. Hierbij klimmen de jonge hazenkeutels samen met bekende vastelovensartiesten op het podium om samen liedjes te zingen. Alle remmen konden af, want het is eindelijk zoiets. Vasteloven 3 dagen lang, zien wederweg weg niet. Ieder klinken tegen of kukken op een blij zien. Samen met mijn vrienden, zonder nooit alleen. Wat ga je doen? Wier van ons. En dan gaan we ook nog meezingen met andere artiesten. Zo zit dat. En dan ga ik nog een keer met mijn vader. Maar ja, dat is gewoon, ja. En jij Jens, jij moet straks, wat ga je straks doen, weet je dat? Met Never Nem moeten we Gaat er in de Log zingen. Met Vrek is mooi moeten we nog een liedje zingen. En met Mike en Kira. Zo, dan hebben jullie nog druk zat, geloof ik. Ja. Zenuwachtig? Nee. Nee, jij? Nee, ook niet. Echt niet? Nou, knallen straks, hè? Ja, zeker. Het gaat er natuurlijk om dat de vastelovend overgedragen wordt bij de jeugd. En dat proberen we weer te doen om het met de paplepel erin te gooien, zullen we maar zeggen. Kinderen mogen zich aanmelden bij zieke kinderen, bij zieke ouders met kinderen. Dit jaar hebben we heel speciaal het mannenkoor wat zich aangemeld heeft, wat gaat 2 liedjes voor zingen. Dus die hebben 2 liedjes gezongen met kinderen erbij. Altijd is de combinatie Piel, Hazekeutel. Piel, Haas, Hazekeutel, samen feestje bouwen. En dat zijn de beste feestjes. En heb jij heel veel moeten oefenen of gaat het allemaal vanzelf? Ja, we zitten in een groepje van 6 eigenlijk. Nu met z'n 4. Maar het oefenen gaat eigenlijk vrij vlot, altijd. Dus dat is... En hoe lang ben je daar dan mee bezig, Eva? Ja, we oefenen altijd op de woensdagmiddag. Maar ja, dat hangt er vanaf hoe moeilijk een liedje is. Maar ik denk gemiddeld rond de 10 keer en dan hebben we alles eigenlijk wel heel makkelijk door. Dat is 10 keer oefenen. Moet jij daar ook zo vaak oefenen, Jens? Ja, wij doen wel, komen altijd samen met elkaar, ik en Mees. En dan oefenen we heel vaak. Dus. En dan denk ik dat daar heel veel geoefend moet worden. Of is dat niet zo? Gaat het zo spontaan? Ja, eigenlijk gaat dat altijd helemaal spontaan. Ze hebben allemaal natuurlijk wel liedjes al gemaakt. En die hebben ze zelf al ten huur gegeven in Venrooy en omstreken. En daar hoeven ze eigenlijk niet voor te oefenen. Ze worden wel aan elkaar gekoppeld, dus ze weten wel welke nummers ze gaan zingen. Maar de meesten die kennen alle nummers wel een klein beetje van buiten. En als het dan een keer misgaat, dat maakt op deze dag helemaal niks uit. Jij bent echt een carnavalsfan, klopt dat? Ja, 4 dagen vol erop. Dus, En volgens mij ben je ook prins van school, klopt dat? ja. En dan moet je dadelijk nog gaan optreden, maar ben je dan nog na 5 keer zenuwachtig of niet meer? Nee, het zit gewoon in mijn bloed. Dus ja, het komt, ja. Ja, ik ben zeker carnavalsfan. Mijn ouders ook allebei. En ja, we zijn uitgenodigd gewoon omdat wij carnavalsvierders zijn die zingen en proberen het publiek over te halen. En is dit misschien een klein opstapje naar een keer een groot podium? Zou je dat leuk vinden? Ja, het LVK is mijn droom. Oh, wauw, dan moet je nog even een beetje groeien en een beetje oefenen. Ja, dus dat zou heel mooi zijn. En jij Eva, heb je daar ook een droom van dat je denkt van daar wil ik gaan staan een keer? Vorige week zondag hebben wij met Limburg meegedaan. En dat vond ik eigenlijk al heel erg vet. Maar ja, nu natuurlijk wil ik wel doorgaan naar het volwassenen. Voor ons als organisatie is het geslaagd als de lachjes op de snoetjes staan. En dat, ja, volgens mij, ik heb straks een beetje vanuit de bühne gekeken. Ik weet niet hoe jij dat hebt gezien, Huub, maar volgens mij is het wel geslaagd. Het is leuk, het is laagdrempelig en ja, het is gewoon gezellig. En daar gaat het om. En jong samen met alt, daar doen we het voor.